En hij is ongeveer 110.000, 120.000 jaar oud. Echt de oervries. Hier tilde ik nog geen bout vlees. Ik ben Daan, een Utrechter in Ieren en Siene. En ik verhuis je naar Friesland. De komende maanden ga ik te keren met bekende en minder bekende Friezen ontdekken of het leven in het noorden van Friesland een leven is voor mij. Ik ga emigreren naar Friesland. Well, this is Wout Zylstra. He's going for the new world record of 6 meters. Just got 590 there. Joet zal ik ziekje naar de oerfries. Want waar wie de eerste Fries? This is a world record attempt. En hoe en waar libben die dan? En bestiert de oerfries nog altijd? Als er al bestiert, dan kan ik maar aan één man tinken. Wout Zylstra then. Correct. Wout Zylstra. Incredible. Dus ik pak de auto naar Volskeren. Dat Wout mij zijn huishouding wennet in de oude plaats van zijn orden. Hier had er in de stal een sportschool gebouwd en een terrein dat er mij zijn band traint voor de Highland Games. Een Schotske oersport dat ze strijden tegen oren kreftpatsers. Wout. Daar jongen, welkom. Nee, waar joggen we nou? Dit is mijn zoon Theer, mijn jongste zoon. En die is aan het trainen voor de Highland Games. De prachtige krachtwedstrijd. Hier er maar de BM-stam over de kop aan gooien. Kepertas. 4 meter lang, die BM. En hij moet hem oppakken. En dan moet er door de kop, als het net sterk genoeg is, gaat hij net door de kop. No? Dus hij moet door de kop en dan zo rug mogelijk. Als je een beetje snelheid en dan bam! En deze gaat prachtig door de kop. Ja, hier erop werk van, maar sterk. Sterk. Ik zie je de oervries en ik dacht, nou dan moet ik bij Wout wezen. Maar bestaat er zoiets als een oervries? Ah, ik denk het wel. Wij ben hier, mijn voorouders, nou, die ben hier al hier uit Friesland. En die winnen slachter en boer. En ja, die hebben altijd het werken, zwier werken. Dus ik zwieren groen. Klaai, nou zwieren groen. Dus alles wat je gebeuren moest is tienbullig broeken. En onder water, nou, dat is altijd het gevecht maar de zee hier. Dus hier is verschrikkelijk het rotten en we hebben een soort vocht als Fries. Nou, dat wist maar Grutte Pier, het verhaal. Zegt, ja, dus wij moesten in Friesland wel. En toevallig ben ik al in wel Grut. Grut is sterk en dat jet een beetje bij de Oerfriesen. Onverschrokken en net zo gauw van slag. Het gevecht onderin, dat is een Oerfries. En daarom best wel echt zo sterk. Zeker, generaties lang, of geslachten lang, dat erin komt natuurlijk. Dat we wel sterke bulgen hier hebben. Dit just om ik dat BM-stam gewoon. Schotland heeft een beetje hetzelfde gevoel als de Friesken. Nou, daarom passen wij heel goed bij elkaar. De Schotten moet ik altijd vechten voor hun eigen land. Nou, er zijn heel soort oorlogen aan om de Schotten de kilt mochten ze tijdje net dragen. Ik begrijp dat wel. Ja, dat jet bij je. Dat houden om, dat willen we net. Dan komen we met het oorlog had. Ja, dat ze. Nee, ze moet net nog niet Friesland komen. Waar wienen de eerste Friezen? En waar libben deze oerfriezen? Om erachter te komen ben ik in Wienje-Waard. Ik ga oppraat met archeoloog en schroewer Marcel Niekes. Marcel had een bijzonder kistje bij hem. Want speciaal voor Joet had er een topstik uit het museum Opsterlaan lienen mocht. Goeie Marcel. Goedemorgen Daan, ik ben Marcel. Ja, do bist een Grinslander, maar do verstiest wie wel, hè? Een klein beetje, ja, ik doe mijn best. Waar steen we nou? We staan nu in de omgeving van Wijnjewoude. En daar komt een hele bijzondere vondst vandaan. Die heb ik meegenomen. Zit in dit houten kistje. Wauw, nou, ik ben wel benijd. Nou, dit is de allereerste vuistbijl gemaakt door Neandertalers in Noord-Nederland. En een van de weinige, of een van de vroegste vondsten uit Nederland überhaupt. Het is nog steeds een topstuk. Het is gemaakt van vuursteen, die vuistbijl. En hij is ongeveer 110.000, 120.000 jaar oud. Dus echt de oervries, om het zo maar te zeggen. Meer dan 100.000 jaar oud. Ja, absoluut. Het is een hele bijzondere vondst. Ja, vanuit ouderdom natuurlijk, maar ook vanuit het historische perspectief. Hoe is dat voor jou om dat zo vast te houden? Heel bijzonder. Ik heb wel meerdere keren een afgietsel van de bijl vast mogen houden, maar het echte exemplaar heb ik nog nooit kunnen vasthouden.
En waar tjinnen dit beeldje voor? Deze bijlen die werden door Neandertalers gebruikt om de dieren die ze hebben gejaagd te slachten. Het is een slachtmes. En soms noemen we het ook wel eens de Zwitserse zakmessen van de oude steentijd. Maar je kon ze voor allerlei doeleinden gebruiken. Niet alleen het slachten, maar ook het bewerken van huid en het bewerken van hout. Dus het was een multifunctioneel werktuig. De bijzondere Neandertale voetbielen waard in 1939 voen door een lokale amateurarcheoloog. Ja, daar is het ongeveer, daar in de verte. Hij voen het unieke object in een veld in Wienjewoud. Dus hier is de voetbielen correct voen? Ja, dat klopt. De vuistbijl is hier recht tegenover ons, op ongeveer 150 meter van ons vandaan gevonden. Oké. Het was toen geen akker in die tijd dat het werd gevonden. Dat is een vondst van 1939, maar daar recht voor ons uit, daar moet het ongeveer zijn. Je zou het nu niet meer zeggen met al die akkers en die wegen erbij, maar hier heeft dus waarschijnlijk een kampement van Neandertalers gelegen. En hoe zag dat eruit? Ja, wat we hier zien is een reconstructie van een Neandertal-vindplaats, een kampement in Drenthe. En op basis van de vondsten daar. Dus zo zou je eigenlijk een plek kunnen voorstellen als die hier bij Wijnterp. Uiteraard zag het landschap er toen heel anders uit. Hè? In de periode waar we het over hebben, zo'n meer dan 100.000 jaar geleden. Je moet zelf voorstellen dat er in die periode, het was een vrij warme tussenijstijd, dat er nijlpaarden in de buurt rondzwommen. Hoe libben deze eerste Friezen nou eens? Nou, je moet je voorstellen, ze hadden nog geen vaste woon- of verblijfplaats. Het waren nomadische jager-verzamelaars. Dus ze trokken rond door het landschap en konden daarbij wel honderden vierkante kilometers bestrijken. Dus hier libben de eerste Fries. Ja, zo zou je dat kunnen zeggen. Meer dan 100.000 jaar geleden. Klopt. In Volsgerre ben ik bij oerfries Wout Zijlstra in zijn gym. In de jerdere koberscoren van zijn ouden. Dat nou vooral zijn Ben hurt trainen. Wout komt uit een slachtersfamilie. Dat kreft al van jongs al aan wichtig wie. Wat is dit voor plak? Ja, dit is uw spatskwallen dan. Wow. Hier worden we sterker worden. Je moet sterker worden. Dat is het enigste wat hier gebeuren moet. Trainen. En de gewicht moet steeds verder. Ja. En nou had ik een foto meegebracht van Lietse Wout. Ja. Wat wie dat voor jonkje? Ik hier 2 zusters en 2 broers. Ik wie de jongste, dus ik moest wel vechten van mijn plakje hier. En mijn broers die winnen volle sterker dan mij. En daar moest ik zien opknakken. Buis wie het vanzelfsprekend in de slachterij een bout vlees tillen. Maar hier tilde ik nog geen bout vlees. Nee. Dus ik moest maar wachten tot groter en sterker werd. Dat ik mijn broers want die kon dat wel. 40, 50, 60, toen begon ik sterker te worden. En op laatst kook ik een hele koot. Dat wie buis de ijs, mijn huidkoe, dat mijn pakers. Een hele koot tillen van de heek. Oh, de hoorde heek, dan kost er een koot slachtie. En dat had dan wel even durf voor het hier kook net een hele koot tillen. Nee. Doet Wout op zijn 22e uitdagen waard om mij te dwaan onder de sterkste man van Friesland en zoener te trainen tredden waard, kregen er de smaak te pakken. Hij begon te trainen, hier in Volsgerre, in de stal van zijn ouden. Dit hier is huid de Memhen borkerij. En ja, de keistong hier en het heer. Dus hier ben ik begonnen te trainen. Nou, maar zelf maak ik gewichten. Van tegels, mooie buizen erom, weg maar roem. Mooie amersvol die ik vooruit houd. Pakjes heer, weg maar gooien. Zo ben ik een beetje begonnen in de boerderij. En uiteindelijk in het spatschool worden, maar dat is stapje voor stapje gaan. Ja. En ik moest voor zelf een beetje uitdokteren. Nou, net hier kom je eigenlijk zeggen wat de goede trainingen in voor de sterkste man en voor Highland Games. Dat heb ik zelf al uitdokteren moeten. En nu is dat beton en vlierverwarming. Nou, dat is die nou worden. Ja, nee, dat werd toen net toen werd het koud. Maar bij die kei werd het wel lekker warm, ja? Ja. Dan daarom werd het wel noffelijk winters. En nu bist u hier begonnen tussen de keien. Die band, die binnen ook hut aan het trainen en die treden in die voetsporen. Klopt. Hoe is dat? Oh, prachtig. Dus die hebben nou de spatskwallen zat er nou worden is, ja, dat is voor hun een mooi trainen. Nou, en de hek oesenaar, giet ik gewoon. Dat vind ik heel mooi dat die bij ons trainen. Geniet ik zelf ook van. En binnen die band dan echt de oervriezen van de toekomst? Ik giet het al. Ja, dat giet vanzelf. Ja, tuurlijk. Die spreek ik de taal en die villen dat ik, wat wij villen. Ja, samen hebben we Trojan, jongen. Samen hebben we Trojan.
Ik ha zocht naar de oerfries en ha hem dubbeld en dwers voen. Of er nou begroeven leidt in Wienjewaard of Bjem Stammesmiet in Volsgeren, de oerfries is vol libben en jip wartelen in Friesland.